Na dik 10 jaar neemt Jurrit Visser vreed officieel afscheid als burgemeester van Skilge. Zwierigheden met zijn zoens binnen de oorzaak dat Visser zijn functie deel is mat. Krijgt op het moment dat het eiland in een politieke crisis zit. Nevens Visser wordt het gemeentelijk beleid te volle door privé-kwesties bepaald. En dat maakt zo gauw mogelijk oors. Stabiel bestuur wij maakt. Zorg dat het bestuur weer opereert in het belang van het hele eiland. En zorg dat er eeg is voor wat er in die buitenwereld gebeurt. En dan denk ik aan decentralisaties, dan denk ik aan toerisme, werkontwikkelingen die aan de binnen. Dan denk ik aan duurzaamheid. Richt je daar de energie op. En let even iets minder op mijn handen. Op eigen ego's. Wie nou weer eens een oud dakje bouwt wat net maai of zo. Dat zijn echt belangrijkere dingen. Ja, dat klopt. Dat ben ik ook met hem eens. Die zorg heb ik ook. Dat het echt op dit moment een beetje wanorde is. En misschien ben ik daar ook de oorzaak wel van. De chaos die bestuurlijk ontstaat, door onder oren het conflict in plaatselijk belang, kan dat beschutten dat daarmee de zelfstandigheid van het eiland ondergroeven wordt. Ja, het klinkt wat hut, maar het is spielje met vuur wat er gebeurt op dit moment.